Ja. Nee, dat is waar, maar hebben jullie al tegenhand? Ja, maar ik neem zo nog eentje. De bedoeling is dat we met elkaar, niet alleen dit dorp Nijenwier, maar ook Mora en Liussens en alle omringende dorpen, gezamenlijk een statement maken op 2 april door deze poppen. Het aantal is dan inmiddels 4222. De kinderen die ook in dat kamp verblijven, zonder ouders. Die 4222 poppen, die zetten we in de grond bij het dorp Mora. Want bij Mora kan dat natuurlijk ook gebeuren. Maar het is wel leuk om tips te geven. We hebben hout verzamelen. Er is een bos dichtbij met al die mooie houtjes die er geschikt voor binnen. Sommigen die hebben lotten verzamelen van oud hout wat ze nog lezen hier. Stukjes karton broeken we voor de holm. Gewoon even een rondje eruit snijden. Het is heel simpel. En dan hang je wel op de schouders een mooie blouse of een t-shirt of een jas. Het is heel leuk, want echt de kleren die er voorbij komen, dat werd soms ik herinneringen omkleven. Dus iedereen, dus daar kun je wel even wat mooi op praten. En ja, het is leuk werk. Ja, gewoon ik het doel verregen van hoe zal dat eraan staan.